keer 1. So 111 83. Okay? Whatever you do, maakt niet uit wat je doet met het. Je maakt afspraak of whatever. Tussen juli 22 en augustus 22. Oké? Dames en heren. Vrouwen. Some sort of a positive news come in the week van juli. De 22 van juli. Positive news. Dames en heren, there was a ram, a weeskal en a waterman dat zit jullie teken te werken, oké? Dus jullie was niet van op de hoogte, maar sommige van jullie argumenten komen achter dat there was geen succes voor een leeuw, geen succes voor een ram, geen succes voor een weeskal en geen succes voor een waterman, oké? En het heeft mee te maken met de moon. Deze 3 mensen hebben wel geheim. Oké, deze 3 mensen hebben geheim. Je intuition over een ram, een weeskal en een waterman is on target. Is echt waar. Dus aarde mensen, je intuition buzz je over deze mensen. Het is waar. De Okerprinses is hier om jou te laten weten dat wat jouw intuition zit aan jou te vertellen over de samenwerking van een ram, een weeskal en een waterman is waar. Als we bekijken de energie van de intuition, de Okerprinses, we hebben gezien dat er was heel veel geheim. En deze 3 mensen dat houden geheim tegen jou. Ik zie dat een oplossing komt. Moeilijkheid is hier. En whatever moeilijkheid dat je hebt voor de financiële situatie, het komt tot een einde. Dat is eind van juli, begin augustus. Het komt tot een eind. Een corporation institution gaat even stevig in zijn schoenen. Dat wat geld dat was genomen of gestolen of genomen wordt terug naar jou gestuurd. De energie van de 9 van bokkel. Dus de visgravel scorpion person ga je helpen om geld of iets dat was gestolen om het terug te geven. De waarheid komt uit. A corporation institution is nou van op de hoogte. Oh, a scorpion. Man come on some sort of a reis document or on a auto. Okay, a corporation institution is now van op de hoogte en krijgt inzicht. Oh, a fiscally for scorpion man come on a auto. Okay. Heel veel van jullie hebben issues en de issue is met a scorpion man. De waarheid is nou over a scorpion person dat jullie werkt met, a scorpion man. Mensen krijgen inzicht, especially jullie stiervrouw. Jullie stiervrouw nou recognize dat je gaat niet verder. En dat komt door a scorpion man in a corporation institution. Dus jullie stier, een vrouw is nou van op de hoogte dat een scorpion man, een collega of zo, wordt je teken, oké? Sommige van jullie gaat echt vriendschap beëindigen. Sommige van jullie gaat nou recognize dat een vriendschap met 3 vriendinnetjes en deze mensen is niet kosher, oké? En je gaat je beslissing nemen, omdat je intuition leidt je dat deze mensen was niet kosher. Je luistert naar je intuition en het komt goed. Je intuition was on target. Oké. Sommige van jullie vrede tussen u en je kind, omdat je kind komt achter de waarheid van de situatie en mensen hebben nou inzicht wat is gebeurd tussen u en je kind. Mensen krijgen inzicht en recognize dat er was te veel mensen dat co-creëren om some sort of a chaos voor u en je kind even te creëren. Dus heel veel mensen is nou van op de hoogte en krijgen inzicht en hebben some sort of verstand van een situatie dat was aan de hand.
Dat heeft mee te maken met je kind. Mensen nou recognize dat een kreefpersoon heeft een groot invloed op een situatie dat is gebeurd met je kind. Ik kreef. Oké. Ik groepen mensen, en dit is wat ik heb gezegd, aarde mensen. 3 dames. Ik ken 3 mannen, ik ken 3 vrouwen. Maar er is 3 vrouwen dat jullie moeten oppassen voor. Deze mensen zijn vrienden of kennis voor jou. Oppassen omdat deze mensen is niet kosher. Sommige van jullie mensen proberen je uit te werken. Maar het is niet gelukt vanwege dat mensen is nou van op de hoogte wat die mensen zat om te doen. Dus is zoiets als sommige van jullie mensen proberen je teken te werken, oké? En mensen nou recognize waarom, oké? I crave dame, I crave en sommige van jullie dat is in een relatie, jullie komen achter dat de crave have some sort of verkering buiten de deur, oké? Dus aarde mensen, als je bent in een relatie met een crave, je komt achter dat deze crave heeft some sort of a verkering buiten de deur. Je was niet van op de hoogte, nou heb je inzicht, nou zie je de waarheid en nou recognize je dat je moet afstand nemen van deze vrienden of kennis, omdat deze mensen zijn niet kosher. We gaan even kijken, stiermensen. Stiermensen, wees voorzichtig tussen juli 22 en augustus 22. De reden waarom? Leeuw is de frequentie of 5, 6 en 7. Leeuw en Juli Stier zijn in de juiste frequentie. Nou, het kan een heel positieve tijd voor sommige van jullie, maar ik ken negatief voor sommige van jullie. En de reden is dat this is the frequency of 5, 6 en 7 vanaf juli 22 tot augustus 22. Maar het hangt vanaf wie je bent en wat ben je aan het doen. Is je positieve gedachte, zit je in een positieve of een negatieve frequentie? Dat affect je. Als we bekijken maagdmensen, je gaat een beslissing nemen om uit of problemen en een situatie op te lossen. Je moet een eind aan deze situatie brengen. En als je een eind aan deze situatie brengt, dan komt je uit of problemen. Ik zie dat de corporation institution gaat echt instaan in een situatie. Ik zie Scorpion man direct ontslagen. Een Scorpion man wordt direct ontslagen. Mensen is nou van op de hoogte de geheim van deze Scorpion man en wat de Scorpion man zit te doen. Dus een Scorpion man in een corporation institution wordt direct ontslagen. Oké. Als we bekijken de Steenbok mensen, daar was een groep, een secret society of secret organisatie. Dat werk je teken. Oké, deze mensen zitten voor een hele lange tijd jouw teken te werken. En nu het komt tot een eind. Oké, dus netwerk, de samenwerking waar een secret organisatie of een secret groep mensen in secrecy dat zit je teken te werken. Het komt tot een eind. Dus in de maand van augustus dat komt tot een eind omdat je brengt gewoon een stop. Je gaat een punt hier zetten en zegt tot hier en niet verder. Dus dames en heren, ik ga het even tegen jullie zeker weten luisteren. Dames en heren, het is een tijd dat jullie gaat nou inzicht hebben in de situatie. Inzicht, je krijgt inzicht omdat je bent nou van op de hoogte en krijgt inzicht dat er zijn bepaalde details, informatie, situatie. Dat was niet recht, omdat een groep mensen staan in de achtergrond om u teken te werken. En toen staan je stevig in je situatie en zegt tot hier en niet verder. Vanwege dat je weet je recht en je gaat je recht even hier verbruik, oké, of door deze proces. Omdat het is zoiets als mensen
wil deze groepen mensen, wat ze zat om te doen, is nou boven water gekomen. En nou je krijgt vrede van wekens door mensen recognize. Dus sommige van jullie, je komt achter dat iemand dat je was in some sort of a connectie met zit ook met een kennis van jou in een verkering. En voor sommige van jullie, het is zo, het says, ja, dat heb ik, je weet, je was van op de hoogte. Je bent zo, het says, ja, ik ben niet verrast hiervan of zo. Omdat je bekijkt deze twee mensen als geen prettige mensen, oké? Je recogniseert dat deze mensen is niet van hetzelfde kant van de straat als jou. Dus je recogniseert, ja, het is gewoon vies. En je bent zo, het says, ja, je moet laten mensen in zijn eigen waarde. Dus dat gaat meestal van jullie doen. Is nadat je hebt gehoord wat is gebeurd, je laat de mensen in zijn eigen waarde. Oké? Dus ik zie dat sommige van jullie een oplossing. Weet je gaat beter voelen over jezelf. Vanwege dat je recognize dat. Weet je. Sommige mensen horen bij sommige mensen. En je laat me liggen. Namaste.